moet ik het glas in de kozijnen allemaal vervangen door dubbelglas wanneer ik met een infrarood verwarmingssysteem begin? Het antwoord daarop is nee, dat hoeft niet. Waarom? De infraroodstraling wordt gewoon door het glas gereflecteerd. Als we kijken hoe een broeikas werkt, hoge temperatuur infrarood van de zon gaat door het glas heen, de hoge temperatuur. In de kas wordt de infraroodtemperatuur lager en die wordt zo laag dat die door het glas wordt gereflecteerd en de infrarood kan niet meer door het glas naar buiten. Daardoor wordt het in de broeikas ook steeds warmer. Dat is de functie van de broeikas. Dus als ik hier kijk naar een folieverwarming in het plafond, alle voorwerpen, alle wanden worden opgewarmd en de infrarood wordt gereflecteerd door het glas. Uiteraard is isoleren altijd beter, dus dat is geen discussie, maar het verdwijnt niet door enkel glas.